Jij en de Peter, jij alles heeft voor elkaar gemokt. En diep van binnen weet jij dat ook. De Peter, die is niet gelukkig met Peggy. Ik zie dat. En dat boeleke hier, dat heeft een papa nodig. De enige echte papa. En sinds wanneer ze... En hoe... Amai. Ja, ik vind toch wel straf dat een Tim daar niks van gezegd heeft. Ja, we hebben nu niet zoveel contact, hoor. Hij weet het toch? Hij weet het nog niet zo lang. Je hebt mij laten trouwen met Peggy, terwijl je wist dat je zwanger werd van mij. Hoe lang ging je dan nog blijven volhouden dat dat kind van een onbekende passant was? Ik wil niemand kwetsen. Nee, en daarom kwetste maar gewoon iedereen. Wat gaat het doen? Je mag het aan niemand zeggen en zeker niet aan Peggy. Dat is mijn kind. Ik wil dat zien. Het zou haar kapot maken. Je mag dat niet doen. Ga hem loslaten? Eerst beloven dat je gaat zwijgen. Ik kan niks beloven. Mag ik alsjeblieft meter zijn van uw kindje? Ja, dat mag je. Oh. Wat is er? Toch niet... Nee. Je gaat toch niet hier? Nee. Ja, wat is er dan? Laat mij, het gaat wel. Ja, zeker? Laat mij, zeg ik. Ik kan dat alleen, zonder u. Ik ga naar het ziekenhuis, jij niet! En wat heeft dat te betekenen? Een zwangere vrouw moet toch helpen? Het is de manier waarop je die zwangere vrouw wou helpen. Dat is niet normaal. Niet normaal? Jij doet heel raar de laatste tijd, weet je dat? Of dacht jij misschien dat ik dat niet in de mot had omdat ik te veel met ons Peggy bezig was? Ik heb gelijk. Die zwanger van u, dat is uw kind. Ja. Ga ze niet bokkeriet en smeerlap. Oh, en hier wordt een heilige staan aan het hangen. En wij lopen er met onze ogen open in. En Peggy van de zot houden. Peggy heeft mij nodig. Ik wil bij Peggy zijn. Ik moet bij Peggy zijn. Als Peter zijn zoon zal zien, en dat zal niet meer lang duren, dan zal hem weten waar dat zijn geluk ligt. Als dat uitkomt, als jij uw mond voorbij spreekt... Wat dan? Dan sta ik niet van mezelf in. Ah, dus Rosa weet dat Femke en Peter een eitje geklutst hebben en dat er nu een omelet op komst is. Ja, maar ze weet het niet van mij. Jij bent ontslagen. Wat? Zomaar, ineens. Nee, ik zal er nog een beetje eieren onder leggen. Kom op, pak uw grievenbonnet af. Hoe laag kun je vallen? Jij loopt hier wat gefrustreerd rond en je hebt eindelijk een slachtoffer gevonden om je op af te reageren. Zielig, zullen? Heel zielig. Ik heb je bedrogen, Peggy. Met Femke. Femke is nu aan het bevallen van mijn kind. Hij is zo schoon. Hij is perfect. Bollet af! Ben je nog niet genoeg kapot gemaakt? Is dat goed, hè? Papa? Nee. Schatkop! Je plek is bij Peggy neer. Ik ga dat kind toch niet aan haar lot overlaten, die is kapot. Dat is een wrak.
Ze hebben die moeten platspuiten en dat is uw schuld. Ga mee, kom, nee. Verdomme. Nee. Ga ik hem weg. Nee, ah, ja. Jij maakt ons Peggy'tje kapot. Jij maakt alles kapot. En dat mag niet. Peter, dat mag niet. Rosa. Jij hebt Peggy afgedankt als een kapotte frigo. Ik kots van mijn zielekeer. Femke. Waar? Wanneer? Hoe vaak in welk standje? Dat vertellen toch beste vriendinnen tegen elkaar? Peter! Mijn echtgenoot! Durft u niet laten zien? Kalm. En jij? Jij was mijn beste vriendin! Oh, stop! Je bent nog niet van mij vanaf, hoorde me! Ze zijn weg, schat. Ik zal haar moeder, ik zweer het. Maak ze kapot. Ik maak ze alle twee kapot.